Goedemorgen, welkom op de locatiekeuring bij de familie Mellema. Ik sta hier vandaag met Marissa Visser en met Annemieke Elzinga en mijn naam is Piet Bergsma. We beginnen met nummer 1. Een veulen met veel halslengte, edelhoofd, ook een schuinschouder. In de bovenlijn is hij voldoende sterk, heeft een voldoende lang kruis, ook goed van ligging. Het veulentje is wat koehakkig en ietsje stijl gekoot aan het voorbeen. In stap zou je misschien iets meer ruimte mogen maken, maar in draf is hij heel gemakkelijk lichtvoetig. Heeft hij goed achterbeengebruik. Veulentje krijgt vandaag een eerste premie. Nummer 2, een veulen wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange verticale hals, goede schouderligging. Vooral in de bovenlijn, kruis-lendenpartij, zou ietsje sterker mogen zijn. Het veulen beschikt over goed beenwerk, is lang gekoot. In stap is hij ruim en makkelijk door zijn lijf stappend. In draf heeft hij wat moeite om de balans te houden. Springt hij wat gauw in galop. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Veulentje nummer 3. Een veulen met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. In de bovenlijn ook zou je ietsje sterker mogen zijn. Paard is, een veulentje is nog wat koelhakkig. En zou ook iets meer kracht in het achterbeen kunnen hebben. Vooral in stap is hij wat slap. In draf dan maakt hij mooi. Dan zet hij de hals er goed op. Zou je het voorbeen iets verder weg kunnen zetten. Maar wel een heel goed achterbeengebruik. Veel zweefmoment. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Nummer 4. Een veulen wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange verticale hals die ietsje dieper uit de borst komt. In het bovenlijn is hij wat strak. Dat zie je ook een beetje terug in zijn bewegingen.
Het kruis is een beetje hellend, wel lang. Veulen is wat sabelbenig. In stap is hij ruim, goed, heeft hij veel lichaamsgebruik, stapt hij makkelijk door zijn lijf. In draf dan maakt hij zich in het front heel mooi, goed voorbeengebruik. Maar dan zie je die strakke rug een beetje terugkomen, zou je het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Nummer 5. Een veulen met een edelhoofdje. Heeft een lange hals die ook verticaal geplaatst is. Een lichte onderhals. Is sterk in de bovenlijn. Heeft een kruisligging die gewenst is. Beenwerk is hard en droog en goed van standen. Er zit een goede hoek in het achterbeen. De stap is voldoende ruim. Ook makkelijk door zijn lichaam gestapt. In draf dan maakt hij veel front, veel houding. Voorbeen zou iets verder weg mogen worden gezet. Maar heeft wel een goed achterbeengebruik. Ook veel zweefmoment. Krijgt ook een eerste premie.
had het al geraden. Mies! Elbrich. Mies! Kom eens! Wat doe je hier? Mies! Wat doe jij? Oh, wat niet? Zat in de kamer? Hij is gewoon door de deur. En niet binnenkomen. Gewoon die deur dicht. Nummer 6, een veulentje wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn vooral de lendenpartij zou iets sterker mogen zijn. In het beenwerk zou je iets correcter in de voorbeenstand mogen zijn. Stap is ruim en goed door zijn lichaam. In draf dan maakt hij hem heel mooi. Dan heeft hij goed voorbeengebruik. Het achterbeen komt er goed onder. Hij krijgt vandaag een tweede premie. Maar ze zijn wel rail een beetje aan het worden.
Nummer 7. Een veulen met een edelhoofdje. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Ook de hals zou iets meer lengte mogen hebben. In de bovenlijn is hij sterk. Heeft een kruis wat iets herhellend is. Zou ook iets hoogbeniger mogen zijn. Veulen wat beschikt over correct beenwerk. In stap is hij voldoende ruim en makkelijk door zijn lijf. In draf heeft hij een wat hoog ritme. Maar wel een goede beenzetting. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Oh ja, sorry. Dat is wel mooi maken. Oh, zo. Oh. Heb je hem net gedaan?
mag. Nee, maar. Heel goed. En ik vind het leuk.
Onze eerste groep driejarigen. Opname stamboek nummer 8. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Heeft een iets verticale hals. In de rug zou het paard sterker mogen zijn. Vooral de lendenpartij en ook de rug zelf. Kruis is goed van ligging, ook van lengte. Paard is voldoende in de stap, voldoende ruim en voldoende krachtig. In draf had hij wat een hoog ritme. Zou hij meer mogen reizen in het front en het achterbeen iets meer mogen onderbrengen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 10. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Een voldoende lange hals die wat horizontaal is. In de bovenlijn is hij wat gerekt. Zou iets compacter in het middenstuk mogen zijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte. Is wat lang in het achterbeen. Maar een paard wat goed stapt. Ook ruim stapt. En in draf maakt hij mooi. Heeft hij goed achterbeengebruik. Loopt hij technisch heel goed. Vanwege zijn goede bewegingen wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Nou, dan weet nummer 9 ook waar hij aan toe is. Een paard met een heel mooi front. Ook een edel hoofd. Zou misschien voor het mooie iets meer nek mogen hebben. Heeft een verticale hals. In het middenstuk voor een driejarig paard zou hij iets sterker mogen zijn. Ook iets meer voorbeenlengte zou het paard niet meer staan. Maar een paard met heel veel ras, een goede stap over hem. En ook een goed functioneel achterbeengebruik in de draf. Paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie.
Ja, die is er niet. Ja, ja. Nou, ja, natuurlijk. Ja hoor, ja? Die staat er precies. Ja. Nee, briefje. Daar is die. Wat? Gaat hij nog niet?
Paard nummer 13. Paard wat zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij heeft wel een voldoende lange hals met een lichte onderhals. In de bovenlijn is hij voldoende sterk, wat gerekt in het middenstuk. Het kruis is lang, maar erg hellend. Paard heeft een goede voorbeenstand, is correct in het voorbeen. Achterbeen is wat sabelbenig en heeft wat een lange schenkel. In stap is hij voldoende ruim, ook voldoende door zijn lichaam gestapt. Zou iets directer in zijn stap mogen zijn. In draf, dan heeft hij wat een hoog ritme. Heeft hij moeite om de balans te vinden. En zou het achterbeen iets meer onder mogen treden. Paard is stamboek en blijft in het stamboek. Ja, dat blijven ze allemaal. Paard is gewoon stamboek vandaag. Geen premie. Lekker. Heel best. Hij stapt heel goed.
hem in de camera. Heb jij wel wat drinken en zo gehad? Oké. Rondje zonder. Oh, nee, oké. We moeten horen piepen. Maar hij die ik eerst van Portugal. Oké. Onze rubriek stamboekmerries voor graadverhoging. We beginnen nummer 15. 15 heeft een edelhoofd, ietsje zwaar in de hoofd-halsverbinding. Heeft een voldoende lengte in de hals, die ietsje diep uit de borst komt. Een kleine lichte onderhals daarbij. Goede schouderligging, is voldoende sterk in die bovenlijn. Kruis is goed van lengte en ook goed van ligging. Paard is nogal wat sabelbenig en iets week gekoot aan het voorbeen. Paard wat makkelijk stapt, heel ruim stapt. Een goede stap over zich heeft in draf, dan vertrekt hij heel mooi. En dan denk je, hij gaat het doordoen. Maar dan blijft hij niet echt in die draf. En dan zou je iets meer souplesse in de bovenlijn mogen hebben. En ook iets ruimer mogen draven. Paard krijgt vandaag een derde premie. Dan krijgen we nummer 12. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Die ook goed geplaatst is. Een verticale hals. Een goed schuin schouder. In de bovenlijn zou je paard wat sterker willen zien. Vooral de lendenpartij. Kruis is nogal wat hellend. Paard is ook wat sabelbenig. Zou in zijn uiterlijke kenmerken wat luxer mogen zijn. Maar een paard wat heel goed stapt. Ook ruim stapt. Met veel souplesse. En in draf. Dan hadden we een kleine aanmerking op het ruggebruik. Maar verder voor de rest dan draaft hij uit het boekje. Het paard wordt vandaag opgenomen. In het stamboek was hij al. Hij wordt ster met een tweede premie. Dan weet nummer 14 ook waar hij aan toe is. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange hals, goed geplaatst, verticale hals. Ook dit paard zou in de bovenlijn misschien ietsje sterker mogen zijn. Heeft een voldoende lang kruis, ook goed van ligging. De stand van het achterbeen is licht sabelbenig. Paard wat ruim stapt, goed stapt. En in draf dan heeft hij veel zweefmoment en ook veel ruimte. Paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 11. Een paard wat goed in het rastype staat. Heeft ook een lange hals, goed geplaatst. Schouder is ietsje stijl, sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Een hoogbenig paard, een goede hoek in het achterbeen.
paard wat wel eens wat moeite in de stappen heeft. Zou iets ruimer mogen stappen, wel taktmatig. Maar in draf, dan maakt hij hem heel mooi. Dan heeft hij veel souplesse in zijn lijf. Goed achterbeen gebruiken, het voorbeen wordt goed weggezet. Wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Ja, dat wou jij ook niet, hè? Best, Laura. Meteen alles alleen. Ja, fijn. Ik ga printen. Begin hartstikke niet en dan gaan we kleren. Dat weet ik wel zeker. Toen was ik nog te klein voor. Dan had ik hele andere interesses. Ik ben in 1999. Ging maar één werken. Ja, maar dat is vanzelf zo. Hij stopt nog niet. Nee, maar hij stond helemaal met zijn benen neer. Een hele enkele keer. Nu zo'n slapere periode, dan wil ik nog niet horen. Maar er zijn wel veel dingen die dan wel lijken. Die andere die van, hoe heet dat? Ja? Dat weet ik niet. Ja, ik weet ook. Maar die andere die toen maar ik heb dus diezelfde jij ook. Ja? Vorige week. Oh! Ja. Ik denk dat het eerst van de hoortjes maar ik vind die kant wel even. Ik heb jouw adres gehad. En anders als ik nog iets moet weten wat ik nog niet weet, dan bel ik er dan. Maar ik wil ze nou niet meer. Ja, maar ik wil ze nog wel. Maar ik wil ze niet meer. Waarom ze klein waren? Nee, 30 maar. Ik heb een andere gaan nemen. En die ik in de winkel gekocht heb. Want ik had ook dezelfde maat in de winkel gepakt, hè? En die waren wel goed.
We moeten even die paarden even een fotootje van Johannes op die stermerk zijn. De laatste voor vandaag, hier bij familie Mellema. We kunnen terugzien, denk ik, op een geslaagde keuring, goede kwaliteit, zeer goede gevoelens. Allemaal eerste en tweede premies. En goede 3-jarige paarden. En de stamboekmerries waren ook goed van kwaliteit. Ik heb nu nummer 16. Dit is een hengst voor opname, voor ster, eventueel sterverklaring. Een hengst die iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat een lang hoofd en wat een recht neusbeen. Wat zwaar in die kaken. De hals is voldoende van lengte. Heeft een iets horizontale hals. Paard is sterk in de bovenlijn. Heeft ook een voldoende lang kruis, ietsje hellend. Voorbeen dus ietsje toontredend. Het achterbeen zou meer kwaliteit mogen uitstralen en zou ook iets correcter mogen zijn. De stap, daar had hij wat moeite met de takt en ook wat moeite met de ruimte. In draf, dan zou je wat opwaarts mogen draven en het achterbeen iets meer onder mogen plaatsen. Er zit vandaag geen ster voor deze hengst in.